Iedere vereniging heeft een eigen bestuur. Zo ook Fanfare Concordia uit Wansum. Zij vergaderen met enige regelmaat en vanavond doen ze dat samen met het bestuur van de zustervereniging uit Meerlo. Zowel voorzitter als secretaris als penningmeester zijn vertegenwoordigd. Ik heb een agenda rondgestuurd via de app. Dus ik heb een stoorn even opening, de behandeling van de Tulle van de vorige keer. Heeft iemand anders nog ingekomen punten? Ik wil misschien als tussentijd wel even met invoegen, dat u het dan eigenlijk niet gaat aan de agenda, maar is wel wat ontwikkelingen die we hebben over het oud papier. Ja, daar zijn we niet zo blij met, want dit is gewoon zo'n hele grote inkomstenbron die wegvalt. We praten over 2000 euro, 1500 euro, wat gewoon wegvalt. En ja, dat kunnen we eigenlijk niet gebruiken. Wie wordt de penningmeester van een fanfare? Nou, ik ben een tijdje geleden, dat is alweer 15 jaar geleden, gevraagd. Ik was in het verleden ook al penningmeester bij de voetbalclub geweest. Daar ben ik mee gestopt. Maar omdat ik 2 kinderen had die bij de fanfare speelden, was het een kleine stap voor mij om toch te zeggen, ja, ik wil het toch wel even uithelpen. Nee, dat schuift elke keer op, hè? Dat schuift elk jaar op. Oh, dan heb ik het niet goed gezien. Dus, want dat is nu ook. Nu was zeg maar, was elke groep deed 3 maanden, geloof ik. Ja. En dus dat kwam nooit uit. Dreigen toch donkere wolken, bijvoorbeeld de oud papier ophalen wordt minder. En de inkomsten worden duidelijk minder. We hebben nu Luikse Markt was een goede inkomstenbron. Maar we hebben dit jaar een heel slecht jaar gedraaid vanwege het slecht weer. Wat houdt het secretaris zijn in? Dat houdt in het rondsturen van informatie naar alle leden. Ons weekblaadje bijhouden waar onze agenda in staat. Notuleren bij vergaderingen. Ja, eigenlijk zorgen dat alles een beetje op papier staat wat er eigenlijk besproken wordt en wat we doen binnen de vereniging. Nou, ik heb eigenlijk geen boekhoudkundige ervaring, maar ik ben in de loop van de tijd ingerold en het is een kwestie van goed bijhouden. En overal wat je uitgeeft, bonnetjes ziet verzamelen. En steeds zeggen dat er geen geld voor is? Je moet, ze zeggen soms dat ik een beetje kritisch ben, ja. Je moet gewoon aan veel dingen denken en zorgen dat je gewoon mee blijft denken met de vereniging en scherp blijft. Dus ja, dat valt de ene keer even tegen en de andere keer denk je, oh, nou ik het mooi op de rit. Dus ja, het is gewoon een leerprocesje. Ja. Dan hebben we eigenlijk de natuurlijk van de vorige keer behandeld. Ja. De hele samenwerking waar wij nu mee bezig zijn tussen Fanfare Concordia Wansum en Fanfare Eendracht Meerlo, dat is het hele thema eigenlijk. En daar komt van alles ter sprake. Er komt instrumentenbeheer, wat nou ook bij 2 verenigingen ligt. Gaan we dat samenvoegen, gaan we dat niet samenvoegen? We gaan samen een concert doen. Hoe zit dat met financiën? Wie betaalt wat? Dus ja, alles komt samen in het thema de samenwerking. Hoeveel tijd zit je er per week gemiddeld mee bezig? Oeh, jong, dat is een moeilijke. Ik denk tot 5 à 10 uur toch wel, ja. In Wansum hebben wij 5 bestuursleden, dus inderdaad voorzitter, secretaris, penningmeester. Dan hebben wij iemand van de jeugdcommissie en iemand van de drumband erbij zitten. Wij hebben dan ook een bestuurslid van de majorette. Fanfare van Wansum heeft ook een majorette. Maar die sluiten meestal gewoon aan door even in te bellen, omdat die niet het hele muzikale gedeelte hoeven bij te wonen. En het is een kwestie van bijhouden, ook regelmatig niet verzamelen, maar gewoon meteen afwerken. Ja. Waaraan merkt de vereniging of jullie als bestuur goed bezig zijn? Dat vind ik een goede vraag. Ja, ik denk als iedereen met plezier elke week muziek wil maken en dat de sfeer goed is onderling, dat je ook na het eind van de repetitie iedereen nog even gezellig blijft aan de bar blijft hangen voor een biertje. En dat, ja, we doen het toch allemaal voor ons plezier en voor de hobby, dus ja. Dat plezier moet er zijn bij iedereen. Voorzitter van een club zijn, dat is vrijwillig, toch? Dat zeggen ze wel, ja. En de kunst is om groen te houden, ja. Wat moet er voor doen? Ja, goed blijven op de centjes letten. Ja. Ik denk dat de rol van bestuur wel iets veranderd is in de loop der jaren. Ik denk dat vroeger hadden natuurlijk als bestuur heel veel aanzien. En wat het bestuur zei, dat gebeurde ook en dat was eenrichtingsverkeer. En ik denk niet dat dat nou zo werkt. Ik bedoel, we hebben hier een bestuur zitten, maar we hebben ook allemaal commissies die ook allemaal hun werk doen. En je hebt heel veel commissies die ook heel veel werk doen waar je zegt van ja, dat hoeven wij niet te doen, dat doet die commissie. Hè? Dus je doet het samen. Het geeft in eerste instantie plezier en de rest dat volgt vanzelf allemaal wel. En
tradities zien natuurlijk tradities, maar dat we vooral samen muziek maken en dat is de basis. En dat is ook wel de uitdaging. Want als je op een gegeven moment eigenlijk niet meer muziek kan maken zoals je geen muziek wil maken, ja, dan moet er iets. En dat is wel de uitdaging.